Hoe lang ligt hij nu eigenlijk al klaar? Al 3 jaar. Al 3 jaar, Bas. Ja. Nou, weet je wat het is? Het is echt, ik heb 16 liedjes opgenomen. Het is allemaal tip-top. Maar nou, er komen iedere keer weer dingen bij waarvan ik denk, dat wil ik toch nog even meenemen. Want ik heb veel contact met Koert Darren, de Zuid-Afrikaanse zanger. En met hem ga ik ook nog wat doen. Dus ja, dat wil ik er wel bij opzetten op dat document. Dus, maar hij komt eraan. Ik ga eerst een single doen en die komt echt over 3 weken uit. Die heet Hier komt de zomer. Nou, dan begint ook de zomer. En daarna rammen we hem erop. Want het moet gebeuren. Het moet echt gebeuren. Ja, nu zeg je een duet met Koert Darren. Maar er zitten meer duetten in de pen. Ja, meer duetten. En met Frank van Etten heb ik een duet opgenomen. Hartstikke leuk liedje. Ik heb een duet opgenomen met Brigitte Nijman. Musicalzangeres. Dus ja, dat komt allemaal erbij op. En zeg ik 16 liedjes. Ja, dat is niet niks. Dus het was even een werkje. Maar ik ben wel blij. Ik ben wel trots op het product wat het geworden is. En ja, ik moet nog even een goed moment zoeken om hem goed te presenteren. Want het zou ook jammer zijn dat het een beetje voorbij ging zonder dat iemand er erg in heeft. Dus ik wil er wel een beetje bombardie bij gaan schoppen. Ik ben aan het verzinnen dat iemand hem bijvoorbeeld uitreikt aan mij of zo. Dat zou ik heel leuk vinden. En, maar ik ben even aan het kijken hoe of wat. Nee, ja, wacht nou maar af wat er gebeurt. Maar voor Westendorp. Durf je een uitspraak te doen? Wanneer gaat die komen? Ja, ik heb jou vaker wat beloofd, Bas. Nee, maar dit jaar gaat het echt gebeuren. Dat moet ook gebeuren, ik bedoel. Want anders dan hoeft het niet meer, dan ben ik te oud. We kunnen hem onder de kerstboom leggen. Ja, allemaal onder de kerstboom. En dat zal fantastisch zijn, mensen. Dus nee, ja, wacht het nog even af, maar voor de kerst sowieso.